Dit is Ruud Aben, ambtenaar bij de gemeente Leudal. Maar al zijn hele leven lang inwoner van deze kleine kern Halen. Hij weet als geen ander wat goed gaat, maar ook wat er beter kan in het dorp. Vandaag gaat hij in gesprek met dorpsbewoners en de buurtketen is nog niet open. Of de eerste bewoners melden zich al, die Ruud overigens allemaal bij naam kent. Ik sta hier langs Ben Hendricks, dus de bewoner hier van het complex aan de overkant. Ik sta hier langs Johan Reinders. Die heeft een gastouderopvang, zeg ik goed hè Johan? Ja, aan een dagbesteding. Dagbesteding ook hier in Halen. Daarnaast sta ik langs familie Jacobs, meneer en mevrouw. Frans en Door. Allemaal mensen met een hart voor het dorp. Want iedereen is hier op zijn of haar manier gelukkig. Ik woon hier graag. Je kent veel mensen, je groet elkaar, je maakt een praatje. Wat wil je nog meer? Het kleine geluk dat we rustig en kalm kunnen leven hier. En als je meedoet met het verenigingsleven, heb je een geweldig leven hier. Ik ben gelukkig, ja. Ik ben 60 jaar getrouwd en het gaat ons gezondheid ook nog behoorlijk goed. Daar mogen we niet over klagen. En we wonen in een hele fijne buurt nou. Toch zijn de inwoners kritisch. Zijn verregeneerd. Ja, klopt. Ja, vrijgelen moet je vertalen als een soort van strijdachtig soms. Overal commentaar op hebben. Dus ik denk dat dat wel gezegd mag worden. Bijvoorbeeld over het oude gemeentehuis dat sinds de herindeling leeg staat. Dat is doodzonde, zo'n mooi gebouw. Daar is zoveel van te maken, dat is alles aanwezig. Dat zeg ik zo vaak, dat niet aangepakt wordt. Ja, is wel een doorn in het oog van velen in Halen, ja. Maar daar zijn ontwikkelingen en daar wordt aan gewerkt. Ja. Hier wordt alles kapot gemaakt, hier wordt gedeeld, hier wordt besmeurd, hier wordt alles, hier wordt gedeeld bij het leven. Tot er jeugd komt die hier wel wat doet met hartjes zo, ja, dat zijn niet Halen cement, hash en dat spul allemaal. Wat gebeurt hier? Ja, dat gebeurt hier, daar. Ja, en het dealen is hier gewoon een probleem, maar je merkt wel dat als je in contact gaat met de jeugd, dat ze het zelf ook wel inzien dat ze verkeerd bezig zijn. En dat vind ik ook wel het positieve eraan. Dus dat merk ik inderdaad hier Halen. Ja goed, en dan kan ik eigenlijk alleen maar weer aansluiten wat meneer zei. Het is een dorp waar veel geklaagd wordt, maar ze zoeken wel oplossingen. En dat moet ik zeggen, dat vind ik een heel positief iets. Yes, gewoon flyers. Perfect. En met die informatie gaat Ruud Aben terug naar de gemeente Leudal om de inwoners in de kleine kern Halen nog gelukkiger te maken.